Goedemorgen op deze vrijdagmorgen, de laatste morgen van deze week. En we gaan het laatste dicté van dit blok maken. En dan gaan we volgende week rustig op ons gemakje de herhalingslessen en de bijbehorende dictés doen. En vandaag gaan we nog even een keer naar het voltooid deelwoord kijken. Je weet dat we het verschillende vormen hebben. Ik loop ze nog even met je na. We hebben de werkwoorden zoals kleuren. Dat zijn werkwoorden die dezelfde klank houden in de verleden tijd. Je kijkt naar het taxikofschip. Dus ga je daar de beslissing nemen. Kleuren, en eraf. Dan krijg je kleur. De R staat niet in het taxikofschip. Dus krijg je kleur, de. En in het meervoud kleur, den. Het voltooid deelwoord is dan gekleurd met een eind D. En ge is natuurlijk het voorvoegsel. Dat kan natuurlijk ook ver of beu zijn. Dat ligt een beetje aan het werkwoord. Dan hebben we ook de categorie fietsen. Als we daar en afhalen, houden we S over. S zit in het kofschip. Dus krijgen we fietste in de verleden tijd of fietsten in het meervoud. En dan krijgen we in het voltooid deelwoord gefietst, eindigend op een T. Let bij deze twee categorieën wel even op dat je moment van bepaling of het een D of een T moet zijn, het moment is vanaf infinitief min en. Daar ga je kijken. En dat is vooral voor werkwoorden met SZ en VF. Is dat heel erg van belang. Daarnaast hebben we de categorieën die van klank veranderen. Een voorbeeldje, de meeste werkwoorden zijn als geroepen. Als het werkwoord roepen. En eraf krijgen we roep, maar daar hebben we op dit moment weinig aan, want de klankveranderende vorm is riep. In het voltooid deelwoord komt die oe weer terug, voorvoegsel ervoor, geroepen met en eraan vast. Bij de meeste voltooid deelwoorden die klankveranderend zijn, is deze vorm van toepassing. Er zijn er een aantal, zoals bijvoorbeeld het werkwoord zoeken, waar je een compleet andere vorm hebt. Nou, in de oefenperiode heb je die werkwoorden geoefend. Je hebt het goed bekeken, misschien in het woordenboek nagezocht of een werkwoord klankveranderend is. Want je weet, dat is de enige oplossing om een klankveranderend werkwoord te ontdekken. Even opzoeken in het woordenboek. Je krijgt vanavond of morgenochtend, want ik heb dit filmpje al op donderdag gemaakt, omdat ik vandaag zonder internet zit thuis. Vanavond of morgenochtend krijg je de antwoorden van alle spellinglessen van mij toegestuurd. Goed, dan gaan we met het dicté beginnen. En ik heb het schema wat ik zojuist nog even met je heb doorgesproken, heb ik erboven gezet, zodat je tijdens de video kan meekijken van welke categorie is het ook alweer. En het brengt je alhoewel het kleine staat het taxikofschip in je gedachten. Luister goed naar de zin, veel verraai ik al doordat ik het natuurlijk uitspreek, maar doe daarna ook nog eens een keer voor jezelf de regels nalopen. Ga ik wat te snel, het staat ook naast mij in beeld, stop de video gewoon eventjes. En je hoeft alleen maar het herhaalde werkwoordsvorm op te schrijven. Nou, dan gaan we beginnen. Ik hoop dat je een papiertje en een pen in de buurt hebt of je werkschrift als je het daarin maakt op de regeltjes zoals je die ook naast mij ziet staan. Goed, zin 1. Ik startte vandaag als afwashulp in een restaurant. Ik startte, wil je opschrijven, de werkwoordvorm starten. En je gaat dan voor jezelf even, dit nog even, doen we in dicté ook nog wel eens even een klein beetje verraaien. Je gaat voor jezelf even kijken, wat is dit voor tijd? Je hoort natuurlijk, de ik-vorm zou zijn, ik start. Dus je weet dat je te maken hebt met een verleden tijd. Nou, dan denk je aan het werkwoord starten. Je haalt daar en af, dan krijg je start. En je hoorde al aan mijn uitspraak dat het een reguliere vorm is, dus krijgen we starten. Dus als het goed is, jongens en meisjes, heb je deze eerste opgeschreven met dubbel T aan het eind. S-T-A-R, dubbel T-E. Goed, de andere die ga ik natuurlijk niet meer verklappen, want anders dan hoef ik het dicté eigenlijk niet te houden. Weet je wat ik daar heb gezien? Staat in zin 2. Schrijf op. Ik heb gezien. Schrijf op. Gezien. De kok proefde de hele tijd van het eten.
Schrijf op. De proefde in de kok. Proefde. En pas op, dit is dus een hele gevaarlijke. Zinnetje 4. Hij had het vlees nog nauwelijks gebraden. En dan gaan wij naar de korte zin uithalen. Hij had gebraden. En dat gebraden, dat schrijf je op. Dan gaan we naar het volgende zinnetje, eigenlijk een vervolg op zinnetje 4. Of hij had de helft er al van gegeten. De korte zin, hij had gegeten. Jij moet dus opschrijven, gegeten. Goed over nadenken. Degene die spelling moeilijk vinden, let ook in de werkwoorden op de open en gesloten lettergrepen, dat je dat goed toepast. Dat je niet alleen de eindvorm, de eindletter goed hebt, maar ook de rest van het werkwoord. De volgende is een zinnetje, let op, want die staat niet in de voltooide tijd. Ik vind dat echt niet netjes. Korte zin is ik vind, en jij moet opschrijven, vind. Zinnetje 7. Daarom heb ik het tegen zijn chef gezegd. De korte zin is heb ik gezegd. En dat gezegd moet jij even opschrijven. En de laatste zin, zin 8. Ik hoop dat de kok nu wat netter wordt. Dan moet je opschrijven in de korte zin. De kok wordt. En jij schrijft natuurlijk weer op wordt. Nou, bij de werkwoordzinnen heeft het niet zoveel zin als ik alle werkwoorden nog een keer ga herhalen, want je kunt ze eigenlijk alleen maar vervoegen als je de hele zin hebt. Maar ik ga even uit dat je, als je in tijdnood komt, dat je de video even hebt stilgezet. Goed, we gaan de antwoorden even bespreken. Nou, je ziet de antwoorden boven mij staan. En ik heb het er speciaal nog even bijgezet. Luister even mee. Het gaat niet alleen om hoeveel fouten heb ik. Het is een oefenleerdicté. Dus op het moment dat je iets goed hebt, is het hartstikke fijn. Want dan heb je de regels waarschijnlijk al goed toegepast. En op het moment dat je het fout hebt, moet je goed even luisteren. Want misschien hoor je dan wat je fout gedaan hebt. Nou, starten heb ik in de dicté-afname al voorgedaan. Dan gaan we naar gezien. Nou, dat is, als het goed is, heb je dat voltooideelwoord al gewoon gehoord. En heb je daar niet zoveel moeite mee. Proefde is een verleden tijd. En daar hebben we te maken met het werkwoord proeven. En, dat is een V. Daar moet ik dus kijken voor het kofschip. Vandaar dat je achter de F de D ziet staan. Want in proeven zit een V. Proefde. Nou, de andere volgende vorm komt van het werkwoord braden en daar hebben we gebraden. Het makkelijke van de voltooideelwoorden in deze vorm is dat je ze, als je goed luistert, ze al wel kunt horen. Alleen voor degene die spelling moeilijk vinden, is het bra misschien nog wel het lastigste deel. Omdat je daar in verwarring komt, je hoort een lange klank en je schrijft één teken vanwege de regels. Dus ik hoop dat ook degene in onze klas die het spellen moeilijk vinden, de open en gesloten lettergreep een moeilijke categorie vinden, dit goed gedaan hebben. Zinnetje 5 komt van het werkwoord eten en we hebben gegeten. Nou, op het moment dat je dat uitgesproken hoort door mij, dan zou je het alweer goed moeten doen. Op die open lettergreep natuurlijk weer, die er ergens halverwege dat woord staat. Vind was een tegenwoordige tijd, kwam van het werkwoord vinden, en eraf vind. Het was ik vind. Ik krijg de stam zonder iets daaraan toegevoegd. Nummer 7. Heb ik gezegd, komt van het werkwoord zeggen, en eraf. Dan krijgen we zeg met dubbel g, dat corrigeren we. Maar we zien wel dat de g niet in het kofschip zit. Dus hebben we daar gezegd met een D. En de laatste is een tegenwoordige tijdsvorm. De kok wordt, het werkwoord is worden, en eraf, de kok is een hij. Dus krijgen we wordt met DT. Goed,
Ten eerste hoop ik natuurlijk dat je zo min mogelijk fouten gemaakt hebt. De voltooid-deelwoorden, daar zijn we natuurlijk al een behoorlijke poos mee bezig. En als je wel fouten hebt, hoop ik dat je na de korte uitleg die je gehad hebt via dit videokanaal, dat je weer even begrijpt wat je fout gedaan hebt. Ik wens je verder een prettige dag.